eventjes weer terug hier in ons appartement. En we hebben net even wat gegeten. Ik had zelf een pasta meegenomen en Marloes een pizza. Nou, 2 pizza's, dus heb ik ook nog even de helft van gehad. En voor vanavond hebben we weer een redelijk druk programma erop staan. Wat we gaan doen is vanuit hier, onze wijk, waarschijnlijk naar een wijk wat verder weg. Moet ik Marloes nog even voor weten te overtuigen, want het is bijna 3 kwartier fietsen, dus dat is wel een behoorlijk eind. Alleen die trekt me op een of andere manier wel. Ik heb wel het idee dat dat de Maaskleedra is waar we naartoe moeten en die is om 8 uur. En het is nu 6:10. Dus ja, dan moeten we met een klein half uurtje moeten we wel een keer weg. Maar als we die hebben gehad, dan gaan we waarschijnlijk eventjes naar Palau. Nou, dan zullen we ook wel even kunnen kijken. En als we Palau gehad hebben, dan is er om 12 uur is dus vanavond het eerste Castillo. Daar ben ik zelf wel heel erg benieuwd naar. Voor mij toch ook wel een van de hoogtepunten eigenlijk van Fallas. Dus de opbouwende siervuurwerken. Ja, ik wou zeggen in het park, maar daar is het eigenlijk niet meer. Het is bij Palau des Arts. Terwijl bij de Helm, daar gaan wij weer staan. En dan hebben we schitterend overzicht over alles wat de vuurwerkshow weer gaat bieden. Dus ik ben daar weer super benieuwd naar. En ik had vanochtend al eventjes een rondleiding gedaan hier door ons appartement. Alleen helaas stond de camera op een compleet verkeerde stand. Wist ik ook niet. Zo heb ik ook gisteren een aantal dingen gefilmd. Dus dat is wel een beetje zonde. Maar ja, goed, dat kan een keer gebeuren. Dus er zijn wat beelden die normaal gesproken mooier waren geweest dan dat ze eigenlijk nu zijn. Maar het is niet anders. Dus wat ik in ieder geval eventjes wil doen is ons appartement laten zien waar we zitten. Ik zal eerst eventjes beginnen met het balkon. Nou, dit is het balkon. De kinderen die zijn daarvoor mooi vuurwerk aan het afsteken de hele tijd. Ik zie ook dat er iemand langs loopt met een traditionele jurk of traditionele klederdracht. Dan gaan we hier eventjes naar binnen in het appartement. En wat ik even leuk vind, beginnen we gewoon even hier. Ergens zit hier wel verlichting. Ik denk hier. Ja. Nou, dit is slaapkamer nummer 1. Of nummer 2, het is maar net hoe je het noemt. Klein slaapkamertje, maar efficiënt. Er staat een groot bed. Met een kast, ook wel leuk. Want die kast heeft Sanne ook gewoon. Die is van de IKEA. Weet ik 100% zeker. Nou ja, dit is een slaapkamertje zoals het eruit ziet. Dus wat ik zei, niet al te groot, maar op zich wel heel erg leuk ingericht en efficiënt ingericht. Er staat gewoon een groot bed, een relatief groot bed. Nou, dan hebben we hier de woonkamer met een bank. Aan de andere kant televisiemeubel met wat leuke dingetjes aan de muur. Allemaal een beetje rood-grijs. Nou, het televisietje hier erbij hebben we nog niet aangehad. Gaan we waarschijnlijk ook helemaal niet aan hebben. Dan hebben we hier een beetje een zitgedeelte. Nou, daar heb ik dan de laptop staan en daar zit ik dus af en toe om de beelden eventjes over te zetten op de computer. Nou, daar staat koffiezetapparaat. Goeie trouwens, ga ik zo even koffie zetten. Nou, hier nog 2 tafeltjes, kleine tafeltjes, ook van de IKEA herken ik. Die hele goedkope tafeltjes. Misschien is dit ook wel een appartement waar normaal gesproken helemaal geen mensen in wonen, maar puur voor de verhuur. Nou, als we dan eventjes doorlopen, dan komen we hier bij de eettafel. Het is maar een klein eettafeltje, maar je kunt er toch met z'n vieren zitten. Het zijn 4 stoelen met een eettafel, dus niks mis mee. En dan kijk je de keuken in zo. Nou, ook wel weer super efficiënt gemaakt. Ook een rode keuken. Alles er eigenlijk op en aan. Koelkast
niet super vol, maar we hebben vanmiddag wel eventjes het een en ander weer meegenomen. Dus kunnen we voorlopig weer even vooruit wat drinken. Het zit op dit moment nog in de vriezer, omdat we dat meenemen. Hier wat chipjes, ook wel lekker als je op pad gaat, dat je toch iets hartigs bij je hebt. En vaatwasser zit er niet in, dus aanwassen moeten we even zelf. Dan komen we hier in de badkamer. Met een eerste toilet, een douche. En met zo'n regendouche, dus dat is ook wel heel erg lekker. En dan het badkamermeubeltje. Met een spiegel en toilet, zei ik het al. Ik heb hier trouwens nog een raampje. Dat raampje heb ik eigenlijk nog niet heel veel open gehad. Alleen toen we aankwamen heb ik het even open gedaan. Toen kwam er een knoflookgeur eruit. Nou, waarschijnlijk van een van de buren. Maar wij dachten eigenlijk dat het van het restaurant is wat hieronder zit. Waarschijnlijk was het van een van de buren, want het restaurant zit aan de andere kant. Nou, dan hebben we hier een tweede toilet. En daarom denk ik ook wel dat het voor de verhuur is. Want je hebt nou ja, daar dus een slaapkamertje met hier dan de badkamer. Nou, daar moet je ook samen gebruik van maken. Dan heb je hier een toilet. Dan is dit gang. En dan hier de slaapkamer. Met een groot bed. Wat plaatjes aan de muur. En Marloes die eventjes aan het slapen is. Nou, dit is, als je dus binnenkomt, is dit de gang. Best wel lang dus. Het is wel een heel lang appartement. Nou, hier de voordeur. Ze hebben het wel slim gedaan met wat spiegels. Hier zo. Hier zit dus een hele grote spiegel. En hier zit een spiegel. Dus dan is het net alsof je ja, heel veel ruimte hebt. Dan kun je door die spiegels. Ja, dat is het appartement. Ik moet zeggen, zeer tevreden mee.